Dat boeit allemaal als niet. Let's go. Ze spelen tegen het damesteam van Mexico. En zo ziet de startopstelling van het Nederlandse dameselftal. Janssen, ja. Ernst Happel zijn een groot mens. Ik tik nergens op. Ik kom gewoon weg naar. Maar dat was wel een iets andere tijd. Dan hebben we het over de jaren 60. Kan proberen. In elk geval een lekker aanvallende opstelling. Kiana Palacios. Ze zit ertussen en heeft de bal. Ze is nog steeds in de bal. Dat schot moet erin. Hoe schiet zij? En de bal had ze zich ongetwijfeld anders voorgesteld. Nou ja, volgende keer beter. Oh, nou, we gaan even een trucje doen, maar het werkte niet, zo te zien. Dat kan gebeuren, deze van het voetbal. Uitstekend gezien hoor, prima interceptie. Wat? Ik klik toch op gewoon op... Dominique Bloedworth. Stefanie van der Gracht. Janssen. Kut! Mexico mag hier. Oké, ik ga nu gewoon wanneer het moet een trucje doen, wanneer het moet. Oké, ik ga nu echt... Boom, bam, badabam doen. Lisbeth Ovaye, Renate Janssen, Stefanie van der Gracht. Niet van, die is altijd super snel, dus ik neem aan dat ze het kan rennen. Ja. In Mexico leeft voetbal natuurlijk. Ik durf nu nog geen voorzet toch te geven. Elftal timmert al jaren aan de weg, al zijn ze. Easy. Vivianne Miedema. Ja! Koekoek! Doelpunt voor Oranje. Let's go! Mattel, is dat nou weer vervreugde dan? Gelek. Kijken naar de goal, naar het goal, de goal, de goal, de goal. En perfect. Deze speler staat erom bekend dat hij een uitstekende voorzet in de benen heeft. Die is een meisje, oké? En nog een keer. Is een mooi kan je zijn. Die bal, die wordt schitterend voorgezet. Ja, en hoe die dan vervolgens ook nog ingekopt. Geweldig. Terug, ik kwam hem terugzetten, maar het ging niet goed. Kut. In de richting van de 16. Oh, ik kan hem voorzetten. Ze stopt de aanval op de vleugel. Maar ik was even vergeten. Bal gaat zo over de zijlijn. Dus ingooi voor de tegenstander. Ik dacht, weet je, fuck zit dat nou weer? Maar ja, gewoon even aan het ding. Van de Sander. Oké, doorzetten. Renate Jans. Kut, zooi! Wat een kutbouw. Rebecca Bernal. Van binnenpakken. Lisbeth Ovaye. Ze is wel slecht, man. Tegenstander van de bal. Of dicht aan mij. Ik denk dat ze iemand voor zit. Nee, maar goed ook. Janice van de Sand. Slim steekpaasje. Niet. Janssen. Kut, hij gaat er over! Mexico mag hier voor. Ik ga er echt uithalen. De uithalen doe ik. Niet uithalen, maar... Jullie begrijpen wel. Niet. Jackie Groene. Oh, ik ben zo slecht tegen. Janssen. Easy, easy. Ze komen nu dichterbij. Weer nou weer voor ons. Waarom? Bianca Scherer. Lisbeth Ovaye. Lisbeth. Bissebeth. Stefanie van der Gracht. Oh. Ja, niet zo lekker. Dominique Bloedworth. Danielle van der Donk. Zou ik het doen? Ik ga het doen. Basis, en dan moet ik hem nu geven ook. Easy. Hij zit en zo. Wat is er mis met die keeper? Lekkere voetballer. Ja. Maar de pest is zo niet dan. Met die achterstand van 2 doelpunten. Hier kun je nog zien hoe prachtig naar dat doelpunt toegewerkt wordt. Hier, nog mooie goal. Shit, ik moet even meteen aan de aarde zetten met z'n wat. Dit is een type speler dat een mooie voorzet in huis heeft. We zien nogmaals hoe mooi de bal wordt voorgezet. En dan gaat het ook heel prettig in natuurlijk, hè, met de kopbal. Wie winnen we wel weer? Campos. Via die ingreep gaat de bal uit. Inworp. Ariana Romero. Bianca Scherer. Ja, we spammen op het knopje, zeg ik. Ik ben niet als ik het doen, ik ga het even niet doen.
Renate Jansen. Kut, ik wist het. Ik wil gewoon eventjes toen lopen doen en zo, en dan komt dat te vallen. Pas richting de vleugel. Boom, bam, bam, boos. Die was er mooi tussen gekomen. Vivianne Miedema. Oké. Dit kan nog wel. Ik schiet toch naar dinges. Waarom kan ik niet naar haar schieten? Jackie Groene. Kut Renate Jansen. Oké. Als hij er niet bij mij weer scoort. Nee, het is nu niet pakken. Oh, als ik een doelpunt heb. Toch is het heel lastig hoor om te schieten. Als je zo. Dat schiet, ja. Dat schiet. Deze commentaar. Zie je de vos? Lieke Martens. Oké, zou het zo komen. Ik hoor Victoria Pelova. Of Pelova, weet ik veel. De inzetten. Jansen. Ik ga het gewoon doen. Moest wel. Naar de zijkant gespeeld. Bam. Hey, ik schiet hem naar dingen, Shaggy. Heel attent. Kiana Palacios. Goed van de bal gezet. Nee, shit, ik moest niet daar doen. Soms baas moet je niet aankomen. Die is nee, joh, ik stond er nog bij. Ik kon niet deze komen dat uitzetten. Sherida Spits. Renate Janssen. Laat aan het fluiten ineens. Janice van de terugtrekken, terugtrekken. Terugtrekken! En dan nu de voorzet. Ze heeft een lage voorzet. Amiel van het donker, bijna gescoord. Terug voorzet geven als ik kan, nee. Lisbeth Ovaie. Die was kapot snel, ik wist niet. Ik heb die easy, ja daarom. De bal weer heroverd. Ik moest niet naar de keeper! Sari van Veenendaal. Stefanie van der Gracht. De Stefanie. Renate Janssen. Stefanie van ik weet zelf wel niet meer. Gevaarlijke steekpaas. Ik ga dit doen. Oh, ik wou het proberen. Stephanie, alright. Ik wil nog even van Sherida een. Eerste helft voorbij. Dat ging best wel snel. Oh. Dat moet niet hebben. Dat is natuurlijk makkelijk te onderscheppen. Komt er nog terug. Danielle van der Donk. Tuurlijk, altijd baan. En weer in balbezit. Echt, ik ga eens een keer nog met controller naar beneden gooien. Uitstekend gezien hoor, prima interceptie. Ik ga daar Victoria Pelova erin zetten voor Danielle van der Donk. Zielig. Ze is nog steeds aan de bal. Ze stopt de aanval op de ik maak ineens een rondje met mijn R. 3. Oh, domme koppen. Oh, op het spel! Maar het spel! Dat had ik heel even niet aangedacht. Oeps. Kent die Robbers? Dat zag ik niet. Want ik zat te letten op die andere. Danielle van der Donk. Ik dacht, ik maak goed ingeschat hoor, die bal. Balverlies door de tegenstand. Easy clap, jongens. Hier zit ze er. Hartstikke tussen. Ik heb een was, omdat ze een knotje heeft. Oké, Lieke Martens, je gaat het doen. Nou! Zo, what the fuck, die weet. Uitstekend gezien, jongen, prima interceptie. Oké, ik kan geen voorzetje. Zo, terug. Nou, ik wou nep schieten, maar toen kwam die velde weer tussen en dan... Gaat dat kut? Oké, lopen naar voren, rondje naar keeper.
Ik schiet er niet eens op, want ik wou dat L1 doen. Hoor, die bal. Balverlies door de tegenstander. Oké, ik moet nu even goed spelen. Nu wordt geen doelpunt te kijken, wordt geen doelpunt, geen lust te gaan. Dat is altijd zo. En op de dekker. De coach wil nu een verse kracht op haar positie, maar dat doet helemaal niets af van haar. Ook Vicky, de gelijk even in. Poppen voor Danielle Woenendonk. Dat is wel een beetje chiloog. Kijken dan. Oh, hij kan ook Inessa zetten. Ik vind het nu lastig. Of kan Gerard? Kut, wat moet ik doen? Zij is beter, veel beter fysiek. Hoeveel is Minima eigenlijk? 90. Oh, kind. Hoeveel is het dan? Lekker. Die quest 90. 90 gaat ergens op. Wacht, Belova is beter dan... Oh, wow, ik dacht heel even. Prestatie. Het was een prima optreden van deze speelster. Maar nu wil de trainer wat anders. Zielig. Kijk als Victoria wel beter kan spelen. Hier zit ze er. Hartstikke goed tussen. Heel ja, dat merk ik. Viviane Miedema. Ruimte op de flank nu. Ruimte, ja, voor een voorzet. Maar altijd met vrouwenvoetbal schillen ze harder dan met mannenvoetbal. Dat vind ik zo grappig als ze met doel komen. En dat hebben ze ook echt in FIFA gedaan. Dat vind ik zo doof. Ze leveren een bolletje. Kijk, even zo. Jieten. Vind ik leuk om te doen. Ik maak niet eens een schaar, maar ai. Goed ingeschat hoor, die bal. Ik maak niet eens een schaar. Gasten. Paas in de breedte. Voorzet gaat naar het midden. Ja, dit wordt erin. Oh nee. Lekker Sari. My guy. Mijn vrouw. Nee. Dat vind ik raar. Ik kom dat ik vaak met Feyenoord speel. En Steven. En nog een Berghuis is. My guy. Omdat hij is mijn favoriete speler. Ik vind dat grappig. Omdat hij nu... Ik vind het een beetje raar. En ik ga nu gewoon naar voren lopen, dat kost. Naar voren. Naar voren lopen, blijf lopen. Lekker, zij is lekker snel. Oké, terug. Naar voren, ga er naar voren! Je hebt kans naar voren te gaan, gaat ze niet naar voren. Viviane Miedema. Ik denk net dat ik het doe. Ik dacht dat het even... Bro, hoe ver kan je uit elkaar? Ik wou eigenlijk links onder schieten. Ja, als je de doel. Voor dat leek het als op de WK. Oh, tegen Zweden, halve finale. Dat leek me wel dope om te doen. Maar ja, ik was vergeten L1 in te klikken. Lieke Martens. Ik heb het steeds verkeerd. Shit, ik kan een voorzet. In de richting van de 60. Door. Ja, ik ga deze proberen. Dat schot moet erin! Wie heeft gescoord eigenlijk? Wie is dit? Oh ja, ik heb echt heel lang even over van me gekeken. Hey, Belova! Dope! Ja, maar ja, misschien als Daan. Had Daan hier even een doelpunt kunnen scoren. Vicky. Zo. Stephanie Major. Kent die Roberts. Wat doet zij dom. Ja, ik zag het. Mexicaanse dame zelf toch uit de vrije trap. Kijk, we jieten ervan. Oh. Sari heeft hem. Ik trap hem ver een beetje. Niet zo ver. Shit. Loop. Ben je Yusu. Cecilia Santiago. Oh, dat is een slechte keeper. Doe mij niet. Lieke Martens. Jackie Groene. Dat is een mogelijkheid. Okay, terug. Voorzet. Minima. Voorzet. Back. Achter Oma. Oh. Nee, dat is geen lekkere aanname. Die bal is ze kwijt. Lisbeth Elwaai. Lisbeth. Oh. Hey. Jongen, ja. Ik weet dat ik hem...
Dat doe ik altijd als ik wil tackelen. Dan kijk ik op rondje en dan precies heb ik dan de bal. En dan gaat hij naar de keeper, naar de goal en dat wil ik niet. Dus, dat is ja. Een inworp voor Oranje. En wat de fuck gebeurde daar? Meneertje, mevrouwtje, jij hebt niet echt heel goed bezig. Dominique, ik ga deze looppas geven. Terug. Ver. Voorzet. Kruisje. En die bal wordt weggewerkt. Oh jammer. Ik dacht dat wij gingen even naar spitsen, Shida. Hier zit ze er. Hartstikke goed tussen. Heel attent. Zullen we voor de laatste minuut nog iemand inzetten? Wie zullen we dat inzetten? Zullen we gewoon voor de grappen spelen voor de dingen kunnen zetten? Weet je wat ik ga doen? Ik ga Loes Schurts inzetten. Nee, ja. Nou, ik dacht voor wel grappig, maar... Heb ik al 6? Ik weet niet. Loes Schurts verdient het ook, snap je? Die heeft nooit, maar ja. We gaan toch over 4 minuutjes of zo. En dat is ongeveer 20 seconden nog. Niet eens, denk ik. Maar gewoon benieuwd, want ja... Ik heb hem daar nooit gespeeld. Uitstekend gezien, hoor. Zullen we dat zien? Ze verdient ook wel minuten. Ook in het echt heeft ze niet zoveel minuten en heel veel interlands. Maar hier wel, ik gun het weer. Oké. Okay. Zullen nog even een... Jackie Groene. Die net. Oh, huh? Ik had toch die net? Oh ja, tuurlijk. Zullen we even een truc doen? Nou, ik wou een truc zetten. Ik wou een truc zetten, boys. Dit kan niet worden. Nee! Kut. Ik wou een truc zetten. Die was wel echt mooi best wel, denk ik. Jackie Groene. We gaan het gewoon proberen, jongen. Ze komen nu dichterbij. Dat zie ik. Ja, dit kan iets worden. Nee. Dat schot. Oké, we kunnen nog één voorzetje proberen. Nee. Dit was het dan. Nederland tegen Mexico. Dit was echt top. De wedstrijd ging echt snel. Wie heeft... Ik denk Chinese. Ja, Chinese. 9.4. Voor kijken naar de presentatie. Ja, Chinese doet echt super goed. Oh, dus van Mexico, die is beter. Holy shit, dit is niet. Oké, dit was super tof. GG's.